Ja, gezellig. Goede sfeer, goede muziek, leuke mensen. Fantastisch. Sorry voor de krekels, de schaamschotten en tranen met tuiten. Het zijn slechts een paar namen die optraden tijdens het Smartlappenfestival dat vrijdag 27 en zaterdag 28 maart georganiseerd werd in Sittard. Het weer liet helaas te wensen over, maar dat mocht de pret niet drukken. We hebben het wel eens beter gehad qua weer. We dachten eigenlijk in Zuid-Europa is het altijd lekker weer. We hebben de zonnebrillen meegenomen, zonnebrand, zingen we straks erover. Olijfolie en helaas geen zon. We hebben hier twee mensen die waren net op bezoek bij Ig en Dig. En ze zijn er niet uit wie die welke kroeg nou de beste is vanavond. Hoe komt het? Nee, dat klopt. Daar komen we echt gewoon echt niet over uit. Nee, nou op zich het was bij Ig en Dig is gewoon echt knettergezellig. Daar is het druk, daar is het fantastisch, leuke mensen. Lekker bier. Dat kan ik nou ook. Dus daar is gewoon echt helemaal gelijk in. Ja. Maar je staat als het een hupsje. En naast de hoes, dan wordt het echt top. Dat de Smartlap met zijn tijd meegaat, bewijzen de Tristo's. Deze band geeft de Smartlap een behoorlijke rocktint. Met als gevolg dat iedereen vanuit zijn tenen meebrulde. Wat voor muziek maken jullie? Ja, wat voor muziek maken? Wij noemen het eigenlijk smart rock, smart lappen rockerij. Smart lappen rockerij. Ja. Vooral met rocken vinden we leuk. Want dit... Het is vooral heel goed. Ja. Het is goed. Want dit is eigenlijk een muziekstijl die je gewoon niet heel erg vaak tegenkomt volgens mij. Nee, dat klopt. We hebben er helemaal niet over nagedacht. We zijn eigenlijk begonnen voor een feestpartijtje. We hebben eigenlijk allebei achtergrond, of alle vijf achtergrond in de rock. We hebben eigenlijk een helemaal spontane combi gemaakt tussen rock en smartlappen. Met respect voor beide genres. De band is leuk. Lekker meezingen. Ook lekker bier. Ik heb echt met geblerd. Ja. Ik denk dat ik echt wel gehees ben, denk ik. Ik heb wel... in de boek, buikspieren. Ik vond het geweldig. Nee, ik heb met geblijf dansen. Dus Trieste, bij de Tristo's. Ik en Dick voor Tristo's. Was leuk. Bij Ik en Dick is het zo staan. Kan ze niet dansen. Ja. Was wat meer ruimte bij Ernesto's, hè? Dat klopt. Even lossen gaan daar. Helemaal. Terug naar vroeger. Dat is het gevoel wat het Smartlappenfestival bij velen oproept. Het aanwezige publiek zong uit volle borst mee en had de tijd van hun leven. Ja, terug naar vroeger, hè? Terug naar vroeger? Uit de oude doos. Ja. Wat draaide u vroeger zoal? Wat draaide ik vroeger zoal? Ah, van alles. André Hazes, Corrie en de Rekels. Whatever. Ik vind het gezellig. Ik vind ik vind het heerlijk. Nederlandstalige muziek, maar met een randje rock eraan. Een beetje randje. Het is wel een aparte combinatie eigenlijk, hè? Je zou het niet verwachten. Ja, maar Ernesto is ook apart. Dus ja, het hoort er wel bij. En ik vind het gewoon heel leuk dat ze meedoen aan deze hype eigenlijk. Prachtig. Zoals Sittard dat organiseert, vind ik heel mooi. Dat de mensen weer eventjes eruit komen van de televisie. En hier een beetje plezier maken.